belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Vannacht, iets na middernacht, is de rapper Bucci doodgeschoten. Dat gebeurde terwijl hij bij een Truckie Pang stond aan de Rooseveltweg. Een witte auto stopte voor de Truckie Pang. Een onbekende loste verschillende schoten en reed daarna weg. Bucci woont in Nederland, maar was sinds enkele dagen op Curaçao. De politie heeft de zaak in onderzoek. De Extra meldt vandaag dat opnieuw een politieagent op non-actief is gesteld. Het gaat om een man die informatie uit een lopend onderzoek zou hebben gedeeld met een collega die al eerder op non-actief was gesteld. Het is opvallend dat er op dit moment 7 politieagenten verplicht thuis zitten in afwachting van een onderzoek tegen hen. Het gaat om 4 mannen en 3 vrouwen. De agenten die op non-actief zijn gesteld zijn over het algemeen mensen die al lang in dienst zijn bij de politie en vaak een relatief hoge rang hebben. De luchtvaartmaatschappij Jet Air heeft gisteren bekendgemaakt dat ze per 16 maart 2023 niet meer vliegen op de Dominicaanse Republiek. Dat betekent dat er geen vluchten meer worden onderhouden met Airport de las Americas. Volgens Jet Air heeft dat onder meer te maken met de geringe belangstelling, maar ook met de hoge kosten die moeten worden gemaakt om te kunnen blijven vliegen op de Dominicaanse Republiek. De prijs van bouwmaterialen op Curaçao is de afgelopen periode flink gestegen. Dat blijkt uit onderzoek van de Consumentenbond. Die heeft onderzoek gedaan naar meer dan 150 verschillende producten. Die worden verkocht bij 6 bedrijven die bouwmaterialen verkopen op Curaçao. Daaruit kwam naar voren dat de prijzen overal flink zijn gestegen. In overal overzicht de goedkoopste blijkt Building Depot. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800 035 di già luna per viernes voor die setor de mente te cu setor de noche pa turno servicio nang off patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar riba aqualectra.com e aproveitar a mesora, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento como te comini abo. Goed werk van de politie. Gisteravond werd een man overvallen in de buurt Ronde Klip. Onder bedreiging van een groot mes moest hij zijn portemonnee en telefoon afstaan aan 2 Spaans sprekende mannen. Kort erop wist hij toch de politie te bereiken en die begonnen direct aan een onderzoek. Na flink speurwerk werd een van de 2 overvallers gevonden die zich diep in de Mondi had verstopt. Gisteren vond in Nederland in het Katshuis een overleg plaats tussen minister-president Mark Rutte, enkele ministers en staatssecretarissen van zijn kabinet en vertegenwoordigers uit het Caribisch deel van het Koninkrijk, Suriname en Nederland. Onderwerp van gesprek was het slavernijverleden. Eerder werd bekend dat Nederland op 19 december excuses hiervoor wil aanbieden, maar dat wilde Rutte na afloop van het gesprek niet bevestigen. Het enige dat hij aangaf is dat er op 19 december een betekenisvol moment zal worden gehouden. Belangrijke bijeenkomst. We zijn begonnen om met elkaar uit te spreken dat het ontzettend ergerlijk is dat er delen lekten van plannen die we hebben, waardoor ook de mensen die hier zijn, die ook weer actief zijn in allerlei organisaties, daarmee geconfronteerd worden en dan moeten reageren op snippers informatie. Dat is uiterst ongelukkig. Het heeft vervolgens geleid tot een heel fundamenteel gesprek. En eigenlijk met elkaar vastgesteld, er zijn 3 belangrijke momenten. Er is een belangrijk moment op 19 december. En deze groep wil proberen gezamenlijk, kabinet en de groep, een succes te maken van het betekenisvolle moment op 19 december. Maar dat is een moment. Daarna is er een heel proces wat doorloopt. Want het is niet klaar op 19 december. Dan is er natuurlijk het volgende moment 1 juli. Volgend jaar, de grote herdenking. En op 1 juli is het ook niet klaar, want dit is pas klaar als de laatste persoon in Nederland die gediscrimineerd wordt op grond van zijn of haar huidskleur, als die discriminatie gestopt is. Dus ook na 1 juli volgend jaar loopt dit door. Belangrijk dat deze groep als geheel, kabinet en groep heeft uitgesproken. We willen daar gezamenlijk een succes van maken. Als eerste onderwijsinstelling van het Rooms-Katholiek Schoolbestuur zal het Sint-Antonius College volgend schooljaar beginnen met het aanbieden van Engelstalige les aan kleuters. Er is veel interesse hiervoor.
Voordat het Rooms-Katholiek schoolbestuur begonnen is met het aanbieden van deze lessen, is er onderzoek gedaan. En daaruit kwam naar voren dat veel ouders interesse hebben in Engelstalig onderwijs voor hun kleine kinderen. Dat zegt de directeur van het Rooms-Katholiek schoolbestuur, Edgar de Palm. Meneer de Palm, het Rooms-Katholiek schoolbestuur heeft ervoor gekozen om vanaf volgend schooljaar hier op het Sint-Antonius College les volledig in het Engels aan te bieden voor kinderen vanaf 4 jaar. Waarom? Wegens onderzoek wat we mede hebben gedaan onder de populatie. We hebben onder jongeren gekeken hoe de interesse is. Binnen 10 scholen. Daaruit is gekomen dat een overgroot gedeelte de interesse heeft. Zeker ruim 70% die zegt ik zou graag onderwijs in het Engels willen hebben. Daarnaast ook hebben we bij ouders die kinderen nu in preschools hebben. Dus zeg maar peuterscholen. Van hoe is daar de interesse? Er is een onderzoek dat we 2 jaar geleden hebben gedaan en ook afgelopen jaar. En daar is ook de interesse dat ongeveer 80% daarvan zegt van wij zouden graag ons kinderen sturen naar een Engelstalige school als die beschikbaar is. Dat zijn hoge aantallen. Dat zijn inderdaad hoge aantallen en het is niet een groep die geselecteerd is aan de hand van dat ze allemaal Engelstalig zijn, maar juist ook van een groep met gemêleerd met 80% Papiaments sprekenden, et cetera, die ook aangeven van ik zou dat graag willen. Is dat ook omdat Engels wordt gezien, hè? Het is een internationale taal, internationaler dan Papiamento, om op die manier de leerlingen meer voor te bereiden voor het internationale leven? Ja, internationaal gaat alles draait in het Engels tegenwoordig. Opleidingen, vervolgopleidingen worden steeds meer in het Engels aangeboden. Dus je wilt juist voor de samenleving een goede connectie aanbieden, juist een goede koppeling. Zodat deze kinderen die wij doen opgroeien ook straks in de toekomst juist voor het land Curaçao van groter en betere betekenis kunnen zijn. En als je op je 4e al begint, dan kun je later uitstekend Engels spreken. Dat is inderdaad de bedoeling, dat ze dan dat vloeiend beheersen. Mevrouw Gabriella, we zijn hier bij de Sint-Antonius College. Volgend jaar begint een project waarbij leerlingen vanaf het 4e jaar Engelstalig onderwijs krijgen. Is de school er al klaar voor? Nog niet, maar dan wel. Dan wel. Het is nog een heel jaar, hè? Ja. En we zijn ook heel erg bezig met voorbereiden van de leerkracht daarvoor. En materiaal moet nog besteld worden. Het gebouw moet daar ook op aangepast worden. Maar we zijn er heel erg mee bezig. Komend jaar gaan we door. En dan gaan we ook met proeflessen beginnen in de klaslokalen met begeleiding. En het is de bedoeling dat we inderdaad goed voorbereid het jaar ingaan. Maar het gaat dan echt ook dat de docenten leren om les te geven in het Engels. En dat zijn ze vaak niet gewend. Zij moeten natuurlijk zelf de Engelse taal goed beheersen. Maar ze moeten ook didactisch die vaardigheden beheersen om het over te brengen met gebruik van die taal. Goed zo. Zijn alle docenten er open voor trouwens, of niet? Het wisselt wel, want als er verandering is, dan is daar ook een verschil in timing in. De een is er gelijk klaar voor en die wil er ook voor gaan en die zijn er ook mee bezig. En ze willen ook proeflessen op papier al, wat ze dan ook straks willen aanbieden. En de andere die is er wat voorzichtiger mee. En dat is heel natuurlijk, dat accepteren wij gewoon. Iedereen denkt dat ze natuurlijk Engels spreken, maar Engels lesgeven is nog een andere stap. Een grote verandering. Ja. En het moet dagelijks goed gebeuren. Maar we gaan ervoor. Goed. Ja, we gaan. Ouders die geïnteresseerd zijn, kunnen die informatie krijgen? Ja, we hebben nu aanstaande week op dinsdagavond, de 13e. Op 13 december om 7 uur hier op school. Zijn de ouders welkom die hun kinderen willen inschrijven voor volgend schooljaar in groep 1. Want we beginnen nu alleen in groep 1. En denkt u dat er veel interesse zal zijn? Ik verwacht van wel. Als je ziet hoe populair de Engelse taal is bij de kleintjes al en hoe graag ze digitaal bezig zijn met de taal, dan verwacht ik dat de kinderen zelf ook al belangstelling hebben. Maar de kinderen hebben met de Engelse taal straks ook veel meer kans op de arbeidsmarkt. En als ze die koppeling maken, dan denk ik dat de ouders ervoor gaan. Jelle de Wind, op 10 december de Lifestyle Pop-Up Event. Het klinkt prachtig, we zijn bij Landhuis Vredenberg. Hoe gaat het met de voorbereidingen? Ja, gaat goed. We zijn met een grote team eigenlijk, of middelgrote team. En we zijn met creatieve dingen bezig en met rekening houden met diverse ondernemers waarmee we samenwerken, want iedereen heeft een bepaalde wens. En ja, het is hartstikke druk, weinig slaap, maar heel veel voldoening, dus het is het waard. Het is leuk. En wat is het precies, een Lifestyle Pop-Up Event? Ja, de Lifestyle Pop-Up Event is een creatieve pop-up market, waarbij we dus een platform bieden voor ondernemers, lokale en kleine ondernemers, om met een tafeltje te staan in onze tuin of in onze locatie.
En dan bieden wij dit aan door middel van dat locatie, maar ook met wat entertainment, wat muziek, lekkere hapjes en een leuk versierde location. En mooi versierd, wat zeg je zelf. En dat doen jullie allemaal zelf, hè? Ja, we maken voornamelijk al ons decor van restmaterialen. Dus we doen veel met upcycling en recycling. Je kan je bedenken bijvoorbeeld, we zitten te dumpsterdiven bij Akkerman, van tapijtjes zoeken en oude stoffen zoeken. En iedereen helpt mee. De moeder van Jeanette die helpt ook altijd heel goed, mijn moeder ook. Mijn zus ook helemaal in Hongkong, nu tijdelijk hier. Dus iedereen hun krachten wordt ingeschakeld. Hartstikke mooi. Het gaat goed. Hoeveel mensen zullen hier aanwezig zijn? We verwachten 3000 mensen. We hebben 100 vendors van verschillende. Ze verkopen producten zoals accessories en producten voor huis, kleding. Dus we verwachten wel veel mensen met al die 100 vendors. Dat is mooie aantallen. En is het voor wie is het bedoeld? Kan iedereen zomaar langskomen? Ja, het is een family-oriented event. Dus we verwachten alle kleine kinderen. We hebben arts and crafts voor de kinderen. We hebben ook color competition voor de kinderen. Dus we verwachten de hele familie hier. Nog veel succes met de voorbereidingen. En 10 december zullen hier veel mensen komen. Ja, dankjewel. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.